Nou, dit is mijn hobby, maar ja, klompen. Ik vind het een mooie dracht trouwens. Het is ook een zonnedracht. Want ik lever je aan Pool. Ja, nee, maar en ik krijg wel wons uit Boonwaai en die zei ik, wel, je bent goed keper met de klompen als in het veen. Dus, dat zat waar, dat maar wat terug. Wat met de koers? Of kom je in voor een paar klompen? Nou, ze ben er wel. Oh, nee, dat gaat net. Dat gaat net. Zo'n 20. Die rutte poten. Nou. Die past vast. Ik ben hem altijd zo even proeven op het dik. Nou. Ja, hoe rennen ze? Goed zo mag ik het jaren. En dan heb ik hier een jongen zitten, die werkt op een boterfabriek. En die heeft vrije tijd en die moet wel klompen verven. En dan bies ik zijn jongens. Zit s'nachts 3 uur nog wel zijn er zwaar aan te klompen bezig, maar ik geef ze wel klaar. Weet je maar hier wat een biezetrekker is? Nou, hier, dit hier. Zo. Maar ja, goed, het is even snel later goed het gong, nou. Ja. Nou, dan geef ik even een visje, want ik verkeep je alleen net klompen, maar ik vis had ik. Eén ding wat ik nooit zou willen missen. Eén ding wat ik nooit zou willen missen. Vissen. Ja, maar ik maak graag visje. Mooie tietkwarting. Ja, nee, dit mag ik graag doen. Dat is een van mijn hobby's. Voor jou is voorbestemd, zonder dat hij het nog weet. Hij snuffelt eens aan je degen, je dobbertje gaat bewegen. De spanning is bijna ten top gestegen, want je hebt beet. Hem vergeten, maar de gondel vergeten. Maar ik hou wel van die grapje. Nee, dit is wat, jongens. Ja, je kan zien gewoon van een hulpstof mag je terug. Dit is het.